Nou, de sloes dwarren gaan hier en de scootjes die komen weer naar boeten. Dat ze eerst naar binnen West ha. Ja, dan krijg je een mooie situatie dat aan het begin van het seizoen in Grauw is al in de sleepstart. Maar nu is het dus een beetje sleepstart. Want ze moesten er al uit sleept worden. Want ze moesten zien de wiening op die manier. En dan kan je er net in één keer uitzielen. Nou, die scootjeskippers wien er wel klaar voor redelijk gauw weer boeten. En de commissie van Piet Blauw en Simon die wie er klaar voor. En dus om 3 uur het 10 minuten schot. En dan kon er begonnen worden met het scootjes. Maar ja, dan ben die skippers ongedurig. En met name een snits gaat je weer de fout in en al die oren. De ton is al lang voort en dan is het een valse start. Dat lieke de tweede keer ik zat in, want Lemmer die wordt hier omheug treun door de Walseiners. Maar dat is dan ik de enige die te vertiet hoe de startlijn is. De rest is alle jaar goed. En dus met die Lemsters patiënt dat ze voortkomen en die rest die kan even aan de gang. En dat toeterke dat is voor de Lemmer. Nou, Grauw en de hele mannen die liggen dus bovenin. En in de midden daar liggen Snits en Walsein. En dat zijn de kanshavers. En ja, zelfs Walsein had 4 bij de beste start van elke dingen. Maar ja, dan komen die snitsers. Dat is heel vervelend gevoel. Is dat ik van die Walseiners. Die snitsers die gaan even heug. Even sterk omheug. Fokken gaat amper eigenlijk uit. Maar ze doen even heug. En dan komen ze in dezelfde lijn als Walsein. En ja, dan ben je dag geen snits. Want dan kennen ze het helemaal zelf doen. Nou, die snitsers, dat show hem, die liggen nog krek onder Walsein. Maar die komen liek mij Walsein te lezen. En dan ben ze bij de tonnen. En dan is Snits de eerste. En dan kennen wij eigenlijk verder zitten altijd in deze SK-zielerijen van ja, die showen je het net wet. Zullen we wel een keer oors worden, maar dat zullen we je nog wel eens vertellen. De Snitsers die binnen heb mij hun positie. En dan, maar wij maar eens even mij de rest en horen die Walseiners dat vol. Hoort Bolze dat vol, wat die ziet er. Ik hoor bij ja, die horen dat wel vol. En dan komt Grauw alweer naar voren. Ja, die ziet mooi heug in de start. En er zit Langwaar onder. Dus Walsein is de tweede. En dan is Pieter Meter de derde. Ja, Grauw draait boven Langwaar. Nou, die komt er krijg net boven. Walsein die shot dan in het Varrewiense stikje dat al die orenmannen omheug steken. Dus onmiddellijk de loert er weer uit en omheug. Want ja, zien skippen die te heug varen, daar kan je net oorsje varren. Nou, dan zien we een kopgroep en dit is de laatste van de kopgroep. Dat is net aan de scherpste. Ja, hij leidt dat op het voordek. Maar dat zijn dus de Grauwsters die achter Langwaar zitten. Die zitten achter Boltert en dat is wat zijn. En die 4 liggen er dus een mooi eindje uit. De rest die zou misschien nog wel bij komen kennen. Maar in de tweede loop is het weer wat zijn op het tweede plakje. Snits praten we even net over. En dan komt Boltert op het derde plakje. Hoewel, ja, nee, daar komt net iemand meer bij. Nee, er komt net iemand meer bij. En dan zien we hoe het verder komt met de scootjes. En dan zien we dat bijvoorbeeld de hele mannen, oh wat zielig wie dat. Die moest een keer ouw horen van die oren van de Wiense skippen. En die kan dan net verder komen als het allerlaatste plakje in deze wedstrijd. Hij zal nog wat naar voren komen. Maar het is sneu van de hele mannen, want die maakt mij dit verhaal ik wel in kennen. Nou, dit zijn nog de zuster bolken die we hebben op boven de Iselmar. Maar Douwe, die zei er helemaal neer van Douwe Visser van Snits. Ze zielen gewoon voorop en ze zielen hult iets verder op. Alhoewel, wat zijn net in Savolle verliest, die gaat Snits voort. En wat zijn gaat op de tweede plak naar de tonnentaat toen hier nog dezelfde loop. Dit zijn de Langwaarders. Die gaan even aan die boetekant west en die gaan ineens een reerd vlagje. Zo ben ik nog Pieter Meter voorbij. Maar dat reerde vlagje, dat moet vervelend wezen van Ingen. Maar net Ingen had zien wat er aan de hand is. Ze hebben Asus wil jaren. Pieter Meter die rukt op, of die verliest dus en die gaat naar de vierde positie. Nou en dan Grauw en Jereveen. Jereveen werd uit een van de achterste posities. Wij rijken bij de start. En die komt ineens oer Grauw heen het Daver in. Want die moest op hem draaien. En ja, dan kan wel bij de tonnen komen. Maar dan Daver, Pieter Brouwer, hij is die David er ik nog hoe hinnen. En die denkt van misschien kan ik dan nog wel bij die voorste groep komen. Want dan zie je het Grauw toch ik krijg bij het net slagje. Maar dat komt omdat er overal en nergens binnen allerlei duels die te onderling uitvochten worden. Je komt de Zuidwesthoek aan. Maar dan zit nevens mij Jouwer daar al krijg boven. Ja, daar komt de Jouwer aan. En er komen van hot en her hult die scootjes. En het is klauwen voor de bemanningsleden. Want dan gaan ze het Vardewiense rek in. Zoals je drachten achter de jouwer aan. En dan maar even heel wij dat liedse rakje Vardewiens. Maar ik nog de zeilen oer kwakt worden. En dat is altijd een hultre lid voor een man of 5, 6. Die daar zwittend van wekker worden s'nachts. Van dat wel op tijd is. Want oors skelt die skipper zal dus schrikkelijk. En dan door je het correcte led. En dan komt de jouwer er ik nog correct boven drieën. Want die
hier even Jedderdien. Dus de onderlinge duels wieren er dus een heel soort bij dit scootjesielen. En het mooiste wie nog tussen de man 2 en 3 en 4. Nou, Bolzert die redt dat dus op. Want tegen Klaas van der Meulen die kan net draaien. Omdat Bolzert had het jocht van de wijs zit ertussen. En die kan om de tonnen. En dan had tegen Klaas van der Meulen een plakje Beliers-Jaan. En dan is hij intussen lang wart. Dus ik werd een plakje naar achteren gaan. Want die had het dan verlen van de beide man. Maar het weer een hartstikke leuke duel tussen die 3 scootjes om het tweede plakje. Nou, dan komen we weer even bij de orenman in het veld. En dan komen we weer bij Grauw en Jereveen. Nou, Grauw redt dat weer op. Die pakt Jereveen weer om. En Jereveen die zal mij een wat mindere positie gelukkig wezen. Maar het is net oors voor Pieter Brouwer. Die zou graag wat meer voorin komen wil. Maar het slag het nog net helemaal. Ze gaan gewoon de rin naar de kopgroep net meidje kennen. Nou, en dan zullen we even naar Jenne Woord. Hij doet het heel mooi, Gerhard Pietersma. Want hij komt te leeg bij de ton uit. Maar hij neemt even de ruimte om te draaien. En ken dan achter Ljouwerdel. En zo ken Gerhard Pietersma dus ik netjes zielen in een wedstrijd. Die ik voor hem net gans grandioos weer. Voor hem wel. Want ja, hij is de man. Hij shot even. Toen kom heug. En dan even juichen. Douwe Visser. Hij was de winnaar van deze wedstrijd. En dan komt er achterom nog even een griene vlag op het scootje van Bolzert. Die het protest blijkbaar van Langbar accepteert. Maar daar zal Simone Hazes nog wel het een en ander vertellen als het uitkomt is. En deze man was dus in feite tweede tegen Klaas van der Meulen. Maar de winnaar wie ik, deze man. Helemaal doe het wat aan begon te hellen en toen we de vakwissel heen doe ik het gewoon echt. Toen komt een einheger en hudder dan net zo maar wel een heel einheger de voorgangers. Is lekker hier, hè? Ach, als het in deze treppen trok niet, dan lukt mijn plan. Ja. Nou, in vervelend denk je, hij is protestvlagen, hij kon er net verloren? Nee, Pieter die ziet boven het vaarwetter. Ja, dat zijn drie of vervelende protesten. Maar je ziet het wel en ik hoor dat Pieter daar echt een voordeel aan heeft. En het leest er net van niks. Soms moet je een statement maken, maar misschien ik zal er nou even op reageren. Snit dus wordt zijn tweede game vanuit Langwar. Het tredde, Grauw vierde, Jereveen vijfde, de Jouwer zegde zonde. We de Zuidwesthoeken drachten achtste, de Lemmer. Het negende Jennewoord eindigt op het 10e plak, de hele mannen. Het 11e. Ljouwert, we 12e, 13e, we Huizen. En nou ja, we beginnen dus voorlopig vanuit dat Bolzert 14 strafpunten kregen het.